Goeiedag dames en heren, welkom to my tweede video. Goedemiddag dames en heren, welkom to my... Waarom zeg ik to my... Welkom to my tweede video. Dit bedoel ik dus met die Nederlands. Ik niet goed Nederlands spreken. Geef maar gewoon Lingala. Now we finish that shit, you know what I'm saying? Bon, let's go. Try again. Goedemiddag dames en heren, welkom to my tweede... Oh no. Zo dames en heren, dat klinkt zo raar gewoon, weet je. Maar ik ga mijn best doen. Fuck die intro. Hier gaan we gewoon, weet je, anders gaat het te lang duren met die intro en shit. Maar ja, ik snap het wel voor sommige mensen. Die willen alleen, die begrijpen dan. You got me killing me, Lender. Dit komt ook door jou, Lender. Ik zat gewoon relaxed en zoiets. Relax, gewoon op werk ga je maar gewoon DM'en. Om te zeggen dat ja, CK, het is fijn dat je je vlogs of je video's gewoon in Nederlands kan gooien. Bro, is oké. Maar ga jij woordenboek voor mij kopen, bro? Want dat heb ik echt nodig. Want mijn Nederlands is... really poor. Mijn Nederlands slecht, je weet toch, braaf. Ja, ik doe het voor jullie, bro. Dus jij gaat een woordenboek voor mij kopen, Lender. Dat is je eerste ding wat je moet doen, snap je? Woordenboeken. En voor de rest, nou zie ik het. Snap je? Van de rest, ja, gaan we gewoon gezellig lachen hier op deze video's. Hoe deze man slecht Nederlands spreken. Dat willen jullie toch? Maakt niet uit. Let's do this. Ja, dames en heren, voordat we verder gaan met deze troep, wil ik even een big shout-out doen aan de Rems, de coolest, aka Fit for Free. En natuurlijk shout-out naar Lucky TV. Deze man maakt me lachen elke dag met zijn domste grappige video's. Ik ben zo daarmee, dus ga abonneren op zijn kanaal. Hier ook abonneren, hier zo onder. Subscribe boys. Binnenkort komen gekke dingen. Natuurlijk komen mijn nieuwe tracks ook online, dus don't worry. Een big tune komt binnenkort, kom dan ook. Biso Kakaboy, oh dat heet zo hè, die track heet Biso Kakaboy. Heel veel mensen hebben wel gehoord deze tracks van mij. Maar het is een surprise voor jullie, de net people, snap je? Internet mensen. Yo, kom hier. Je klote daar. Dus een big shout out naar jullie allemaal die zitten deze video te kijken. Gooi een duimpje omhoog. Abonneer natuurlijk op dit kanaal. We gaan gekke dingen gooien binnenkort. Dus we gaan non-stop nu. Nu gaan we echt een non-stop, snap je? Hey, shout out naar Lender nog een keer. Natuurlijk Fasi Sikyo daar zo. En ja, iedereen, jullie allemaal daar zo. En big shout out naar Quintuba natuurlijk. Merci in the building natuurlijk. En shout out naar CK2, dus here we go. Ja, that's. Weer een mooie dag. Alles begint thuis, as you can see. Druk. Alles begint hier zo. En natuurlijk ben ik met... Kom even hier, baby. Merci in the building. Wat heb je op je hoofd? Wat is dat? Zeg even hallo dan. Hallo. Gekke. Hallo. Maar wat heb je op je hoofd? Zeg what's up, people. Ja, maar ze is nog steeds dol op de eerste video die we gingen maken. Dus ja, komt nog meer mensen, geloof me. Dus we zijn echt niet actief. Subscribe gewoon subscriben. Snap je? Ook als je niet van CK houdt, fuck it, gewoon subscriben. Subscribe gewoon, gun van die nigger voor wat, snap je dat? Snap je dat? Snap je dat? Oh, chopo, snap je dat? Dus gewoon subscriben bro. Klik gewoon daar zo. En ja, en God bless you. En die dag gaat vandoor. En we gaan vandoor. Ja, nu even wat dalen van die kleine. Kom zo terug. Motor op de stoep. Zo gaat het hier dus aan.
na Nancy. Don't make your Becky say Nancy, na Nancy. I ling yo kate Nancy, na Nancy. I make your Becky say Nancy, na Nancy. I ling yo kate. Mi bekonyo sonda kwa bwaki sana ye. Ko bimanenga linginga na tunate. Papale mbako beta mama pona ye. Espoir nangeza que j'ignore bala ye. Ponanda kunyo soza nango bilamba basombe la kayo. Ba vacances kenda kana yo. Minerval ba fute la kayo. Na kitoko nyo soza nango. Talebela nzoto elatiyo. Yango ni nyango zoko sayo. Bome konsolo la na. Nancy, na Nancy. I make your Becky say Nancy, na Nancy. I ling yo kate Nancy, na Nancy. Don't make your Becky say Nancy, na Nancy. I ling yo kate Hé man, waza. Waza. Wat doe je met die sok daar zo? Dat is zo vies. Eeuw. Ik blijf jezelf hier te zien. Haal even die sok weg, kom op. Gaan we straks naar buiten? Ja, gaan we straks naar buiten. Met van buiten? Druk buiten, kom. Ik heb iets voor jou meegenomen. Ja, dames en heren, dus daar gaan we nog steeds. Kijk wat ik voor jou heb meegenomen. Chocolade. Chocolade. Ben je blij? Papa, kies je dan. Oké dan, kom, let's go. Nou, zie jullie straks hè. Zie jullie helemaal boy. You know what I'm saying? Here we go. Toems. Ben je thuis? Deze vrouw is gewoon thuis, zij is gewoon terug. Wat ben je aan het doen? Ben je bang of zo? Loop gewoon door joh. Weg met je camera's. Nee, vandaag moet ik even dit updaten, weet je. Mensen zeggen dat ja, ik vlog alleen in... Ja, dat is wat het is. Dat ik video's maak gewoon altijd in Lingala. Ze begrijpen geen van. Begrijp je? Ik volg jou. Ik volg jou, want ik moet jou gewoon volgen. Als ik jou niet volg, wie moet ik volgen dan? Ik ben een homo zo. Naam zijn? Ik heb die video nog hier zo, dames en heren, van Christel, dat is mijn vrouwtje. Zij heeft haar haar geknipt. Als je die kale koppen ziet, je gaat helemaal... Kom even laten zien, hè. Laat even die koppen zien, dan. Ah, nou. Hey, ik heb die beeld nog, die ga ik gewoon tussen door je gooien. Check deze aan. Oh. Oh my god. Oh my god. Wat is... Ben je serieus? Oh no, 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 no. Hey. Hey. Wat is serieus? No. Carlos! Moet naar katje zoeken. Oh no. Mooi kopje, is mooi toch? Oh mijn god. Waar ben je bezig? Wat ben je aan het doen? Dit mag toch niet? Wat doe je? Kan je eens 5 dingen niet alleen laten of 5 seconden of zo? Dit kan toch niet, schatje? Zet even terug, zet even terug. Het klopt met alles, man. Heel klopt. Dit mag toch niet? Kom, zet die dingen terug, dan. Zet die dingen terug. Geef 2 minuten. Het is zo warm, ik zeg jullie, dames en heren. Deze trui moest even uit. Eventjes naar buiten met die kleine. En ik zo weer terug, ja toch? Buiten zo. Say what's up? Ja, dat is Mercy. Mercy gaat even de speeltuin, of niet? Ja, de bal. Ga met die bal. Ik ben alleen een bal. Aha. Bal wil je met die? Ja, ik zie het. Dit hou ik Mercy van. Ja, toch? Ik chocolade. Ja, je krijgt een chocolade. Kom, ga even daar dan. Ga maar vieren. Voor maffia? Ja, bal van Mercy, maar die andere is niet van jou, hè? Ja, dus één advies aan mijn mensen, aan mijn peoples, aan al mijn niggas, al mijn boys.
Als je nog niet klaar bent om papa te zijn voor je kind, moet je niet aan beginnen, bro. Snap je? Moet je niet eens aan beginnen. Anders ga je, ja... Het is toch niet leuk als iemand anders je kind moet gaan opvoeden op je plaats. Snap je dat? Dus als je nog een papa bent, als je nog niet klaar staat om papa te zijn voor je kind, dus je moet dan beginnen. Dus dit is wat je lijf is gonna change, bro. Snap je dat? Soki na yebaka kozo kosanga nalinga kinati kananga usoba salanga no de coachinga pona ndi mapomeso pesaka soki na yokela ka famina nga ubeno yokela ba amina nga na usoba nyuso oyo saninga nalinga kinavanda nga Dasala kapia pona yo, dasala nyeso pona yo, lelo boyango. Na beta ma pona yo, na finga ma pona yo, lelo boyango. Na ibaka pona yo, na kanga ma pona yo, lelo boyango. Na teya ma pona yo, balakela ma pona yo, lelo boyango. Yeah, dames en heren. We zijn weer thuis. We gaan het kort houden voor vandaag. Ik heb zoveel dingen te doen. Check deze video. Vind je het leuk? Gewoon duimpje omhoog natuurlijk. En subscribe op de kanaal voor de next time. Gaan we een big video voor je sowieso. Dus wat we hebben doen, snap je dat? Dus gewoon subscriben en tot volgende keer. Ik heb een korte video die ik moet aan jullie laten zien. Die is echt grappig, man. Mercy is bang voor mango. Check deze. Het is gewoon mango. Oh. Doe even serieus, Mercy. Het is gewoon mango.